Dit is Papa Alpha 0 Echo Tango Echo voor de Daily Minutes met een nieuwsupdate voor vandaag 7 juli 2016. Dit is het bulletin van donderdag. Voor de uitzending van vandaag was er een beetje weinig tijd. Vandaar is de morse en herhaling. En er is geen nieuws, maar wel een lang deel over de serie, of uit de serie over digitale spraak. En alle versprekingen die laat ik er vandaag in zitten. Het is deel 8 van de serie over digitale spraak. Omdat D-Star in Nederland het eerst bekendheid gaf aan digitale spraak, begin ik met die modus. Zonder daarmee een voorkeur te willen uitspreken voor een van de verschillende systemen. De historie van D-Star begint in 1998. In het jaar begint de Japanse amateurvereniging JARL met $1 miljoen aan geld van de Japanse overheid om een digitale standaard voor de amateurs in Japan uit te werken. In 2001 was deze specificatie klaar en werd deze gepubliceerd. Van de grote Japanse merken was ICOM de fabrikant die het eerst dit oppakte om er ook apparatuur voor te ontwikkelen. Lange tijd was ICOM ook de enige. Op zich is de specificatie voor D-Star open source vanaf het begin en is deze eigendom van de JARL. Het enige wat niet open source is, dat is de AmbiVocoder, die we bij gebrek aan veel alternatieven nog steeds in de meeste digitale spraakmodus tegenkomen. Toen D-Star net werd ontwikkeld, was Amber de enige mogelijkheid. D-Star was eigenlijk alleen voor de 700.000 amateurs in Japan bedoeld. Ook ICOM beoogde niet om de D-Star apparatuur ooit buiten Japan uit te brengen. Dat toch gebeurde was de schuld, aanleiding van een paar aannemers uit Texas, tevens zendamateur, die rond 2003 voor een aantal weken in Tokio verbleven voor een groot bouwproject. Hen viel direct de digitale apparatuur op die de zendamateurs in de VS, waarmee ze zendamateurs in de VS nooit hadden gezien. Ze schaften vervolgens meerdere apparaten aan en toen ze teruggingen namen ze die mee naar Texas. Andere amateurs in de VS die zagen dat en zij wilden ook dergelijke apparatuur. De vraag naar die apparaten liep vervolgens zodanig uit de hand dat ICOM Amerika uiteindelijk ertoe overging om de apparaten ook daar te verkopen. Enkele jaren daarna begon D-Star ook in Duitsland te lopen en van daaruit verspreidde het zich over Europa. In Duitsland waren er voor die tijd al een stuk of 20 APCO P25 repeaters. Die repeaters schakelden op een enkeling na met de komst van D-Star over op deze amateurmodus. In Nederland waren er in 2007 voor het eerst enkele mensen die apparatuur hadden voor D-Star, maar die geen mensen kenden die ook eenzelfde apparaat hadden, dus ze konden geen verbinding maken. Vrijwel tegelijk ontstond er in Amersfoort en rondom Nijmegen begin 2008 enige activiteit. Ook in Nederland leidde de komst van D-Star tot een grote hoos, met name bij het deel van de amateurs die er wat in zag. Ik was er zelf vroeg bij en ik heb me samen met wat anderen uit die begintijd wel eens afgevraagd hoe dat nou allemaal zo turbulent heeft kunnen verlopen. Een mogelijke verklaring was dat er al een aantal jaren geen nieuwe grote ontwikkelingen waren geweest op amateurgebied. Packet was ook toen al op zijn retour, SDR was bijna alleen nog bij Flex te koop en het was een relatief kleine groep die daar toen nog warm voor liep. D-Star was toen echt iets nieuws, met eigen repeaters. Natuurlijk was het voor amateurs zonder D-Star vervelend dat er niet naar de gesprekken meegeluisterd kon worden. Een deel van de kritiek op D-Star richtte zich daarop. En in het begin was de apparatuur vrij duur, dus het werd ook gezien als iets voor de amateurs die er wel wat meer voor uit wilden of konden geven. Ja, zelf heb ik ook in die begintijd een aantal dingen niet voorzien. Ik dacht bijvoorbeeld dat amateurs niet zelf spullen voor D-Star zouden kunnen maken of dat het in elk geval niet snel zou gebeuren. ICOM repeaters waren in het begin notoire duur, tegen de €5000. En ik heb niet voorzien dat daar wel eens een goedkoop zelfbouwalternatief voor zou kunnen komen en ook niet dat dat heel snel zou gebeuren. Dat gebeurde wel in de vorm van een hotspotprintje van een bekende amateur uit Japan genaamd Satoshi. Satoshi was hoogleraar, maar hij had ook in de leiding van ICOM gezeten. Met zijn printje en software die uit de VS kwam, kon je in het begin twee dingen. Het eerste was, je kon een hotspot maken, dat wil zeggen een repeater die niet lokaal relayeert, maar die alleen laat horen wat er op het netwerk gebeurt. En lokale stations kunnen, als het netwerk niet bezet is, daar ook naartoe zenden via de hotspot. Het tweede was dat je met het printje ook een repeater kon maken, maar die kon dan niet aan het netwerk. Dat was in de software geblokkeerd. Het verhaal ging in die tijd dat dat was omdat Satoshi een afspraak met zijn voormalige collega's van ICOM had niet met hun dure repeaters te concurreren. Een half jaar later of zo gebeurde dat natuurlijk toch. Er kwam een versie van de betreffende software in omloop waarmee het met enige beperkingen toch ook mogelijk was om een gekoppelde repeater te maken. Vrij kort daarna kwam daar nog een programmaatje bij waarmee je ook de DPRS kon doorgeven. Dat is de digitale variant van D-Star om je GPS-positie naar APRS en ook naar APRS.fi over te brengen.
De hardware voor zo'n repeater bestond simpelweg uit zo'n op het eerste oog niet heel ingewikkeld printje. En verder een repeater, een analoge repeater, die ook geschikt was om 9K6 packet door te geven. Daily Minutes zijn dagelijks om 1900 uur te beluisteren op PI2 NOS en 's ochtends om 10:30. Aanvullende informatie bij de uitzendingen is te vinden op www.pa0ete.nl. Mail verder gerust je tips, commentaar en desnoods prietpraat naar xapenstaartje xdv.me.